Ik was nog nooit in de wielerpollen geweest. Maar ik hoorde wel dat er heel veel sociale cohesie is. En het thema van culturele hoofdstad, waar dit in het kader van is Minskip. En ik dacht, waar vind je nou meer Minskip dan in de wielerpollen? Ek de Louter Volksweek wielerpolen tot mij een culturele haatstad. Op het terrein van de Brandwacht spelen je 6 famkes tussen de 10 en 20 jaar in het theaterstuk De Meiden van de Wielerpolen. In een decor van paraplu's, boksmoffen en een boentkleuren caravan willen ze het publiek zien dat jonge vrouwen van de Wielerpolen jonker een huddekant en een zeeftekant ha. De eerste bijeenkomst dat we samenkwamen, toen zeiden ze meteen zelf, legden hem uit, zeiden Lisa, we hebben allemaal een lieve en een stoere kant in ons. En ik dacht meteen, oh, dat is gewoon heel interessant om daarmee te werken. Dat contrast, het zachte en het harde, het lichte en het donkere. Wat eigenlijk ieder mens in zich heeft. Maar vooral voor jonge meiden, wat het vaak niet gezien wordt, dat ze die twee kanten in zich hebben. Ja, ik vind dat het wel heel vaak onderschat wordt. Omdat dat vrouwen ook gewoon hard kunnen wezen. En dat wij niet altijd de lieve, stille vrouwen zijn. En dat hield voor die ook? Af en toe wel, ja. Het theaterstuk De Meiden van de Wielerpolen wordt morgenmiddag nog opviert achter het buurthuis De Koppenkooi.